je er helemaal niks mee. Nee, dat is eerlijk, dat ik gewoon weer, ik weet net het verstandig en dat is het, maar ik hier er helemaal niks mee. Ik heb hier meer emotie van de GTI en hut. En dikke auto's, nou, dat weer altijd wat nee, dat is geen auto, nou. En dan komt er op een gegeven moment een ruggels erin, dan komt er een meisje bij die mij een eind die we jou keurt, van nou even was dat ik repareren. En dat is dus een restauratiewet. En toen kwamen dus de mensen bij me op pad, die dus altijd met die eindjes reden. En toen heb ik er gewoon heel volle respect voor gekregen. Vanwege de eenvoud en de mensen en ik hier, dus al je relaxed spul. No? Het doet je net kleren, het kan morgen ik wel. No? Ja, dat werk wat orde, dus dat vind ik helemaal geweldig. No? Het is echt een, ik ben er eigenlijk ingeroepen en dat is een hobby worden. Ja, dat slaagt nou natuurlijk een kritisch jaar in dat verheer van die denkjes. Ja, gewoon geweldig mooi werk. Ik heb wel mensen aan die waren eigenlijk niet maar van plan om te rietmassen dingen. En dan kwamen ze bij waarom bij de stapvoet en een grijns. Godverdikke, wat leuk joh, wat prachtig, maar wat is dat geweldig mooi. Ja, dat is feest, dat is feest. Nou, er is nooit mooier natuurlijk en als die dagen op die manier dus invullen is. Als je hebt mensen die komen dan wel eens wat met, vooral van bedrijven, dan moeten ze dus ingaan en eigenlijk is er helemaal geen ocht aan. Maar dat ze dan een maatje, dat is gewoon geweldig joh. En dit is dus jouw garage? Dit is mijn garage, ja. En ben je dan wel, ken je alles wat vinden? Nou, ja, geweldig, mooie vraag. Ja, ik hou wel van chicken. Ja? Zo joh. Nou ja, dat rent eigenlijk de hele dag in dat wat rooi. Van mensen die even een hoekje komen, even een praatje maken. Even van dit, even van dat. Het is gezellig. Zo. Lekker werk hier. Oh ja. Ik wel. Waar ga je visser? Ik zie wat bekend. Ja, leuk hoor. Jo, Henk, maar een beste snor. Ja, dat het een soort geld kost. Ja. Ja? Ja, dan moest iedere man nou, dan moest moestarskeepje. Ja. En dan moest iedere keer naar een speciale kapper in Heerenveen. Ja. En dan kost die geld, joh. Een snorrenkapper. Ja. Ja, Ja, meneer Vos. Oh ja. En die punten er nog voor jou bij? Ja, en dan giet er eerst tot er het apparaat en dan giet er dat mes. Ja. Zo, helemaal en alles. Oh. Ja, en dan had er, ik zie dan moest thuis, dan op iedere morgen er een beetje snorrenvet in. En dan komt de krul erin, hoor. Aha. En iedere keer er wat groter en wat langer. Zeker, hè? De krulspel weer krijgen. Ja. Zo, dan ben ik meestal niet toch wat krulspel. Ja. Dat heb ik dan maar net. Nee. Ja, mooi. Nee. Zo, en dan Sjaas de simmers dan met het dakje kiepen van alleen. Ja, mooi dan. Zo, dan met de snork een beetje waaien. Ja, natuurlijk. Nee, we hebben een mooie hoeken maken. Hè? Ja. This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl. Said one more time. This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl. De verhouding man-vrouw die laat je wel wat scheef, hè? Ja, net helemaal eerlijk. Viel er wel wat op die gemak hier tussen al die mooie? Ja, het valt wel mooi. Ik red me wel. En hoe kan het nou dat je hier als enigste vrouw tussen al die mooie aan de gang bent? Ja, ik heb eigenlijk geen idee. Verder maar dan is meer vrouwen binnen die dat zitten zeggen. Waarom doe je hem dit, hè? Oh, dit is voor de varonderzeemer van het NK. Van het Metseling. This is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a
totale plaatje, gaat het goed? Dat vind ik op zich wel, maar ik vind hem nog net helemaal mooi. Ik ben er tot nu toe bijzonder tevreden mee. Ja? Ja, absoluut. Als je dit volgt dan ook, doet het echt goed. Ik zou mijn best doen. Ik sta echt verbaasd hoe zij het doet. In verhouding met de andere jongens doet zij het supergoed. In die mannenwereld is het wel zo, als ze zich bewezen heeft dat ze het goed doet, wordt ze ook meteen geaccepteerd. Dat was vroeger jaren niet zo, maar dat is nu zeker wel zo. Hoe skast die komst niet? Ja, er zijn meer die dat vragen hebben. Ik heb eerlijk gezegd helemaal geen idee. Nou, net te beskieren? Wat zou je? Net te beskieren? Nee, ik heb geen idee. Ik ben natuurlijk al jongens en die ben ik net voor niks. Die ben ik geen toe terug in school, dus die zal vast wel goed werden als dingen zien net. A man needs a woman. A man got to have Jefke, Ja. ik dacht ik heb misschien wel een goed idee. Hier, want op is nog natuurlijk volop aan het focussen op die eigen morgen. Ja. Misschien moeten wij maar die concurrenten nog eens even zien wat die ervan brouwen. Ja, ik heb wel zin. Want heeft toen hier van zoiets van, nou, die maak ik echt in de gaten houden. Van mij dat is het. Dat is Eelco de Vries. Ja, Lauwers College Column. ja. En waarom is dit een geduchte zinstander? Hij is ten eerste hartstikke snel. Hij had al een paar dagen voor op mij. Ja, maar ik vind wel dat het netjes doet. Verder... Ja, en dit jet hij nou wel, is het wel slim om hem te complimenteren? dat Is je... het net beter en wat onzeker maakt? Nee, dat ik moet je sneuwen. Al net. Ja, het is een wedstrijd. Ja, dat is weer. Ik hield wel weten, ik zou het nergens op. needs a woman out there.